hoor jou naar huis, schat. Komt helemaal goed. Ja? Zo maar dit. Goedemorgen. Het is woensdag. Ik ga vanavond pas de nachtdienst in, dus ik heb de hele dag vrij. En wat ga ik doen met die tijd? De bedoeling is dat ik een mountainbike ga opknappen. Ik heb een leuke mountainbike gekocht. Eigenlijk voor René. En die heeft wat nieuwe onderdelen nodig. Die hebben we gekocht. Alleen, dan ben ik bang dat de trappers niet gaan passen. Maar ja, dat weten we pas als we de fiets bij hebben gehaald. Dus die, eerst een beetje donker. Dus die gaan we nu even halen. Zo, dit is hem dan. En gewoon een vette fiets. En de bandjes zijn lek. Kettingje heb ik gesmeerd. Er moet een nieuwe handvaten op. Wat hebben we nog meer? Ik weet niet meer. Handvaten, banden, ketting. Oh ja, en de trappers. Maar ja, die hebben dus verkeerd gekocht waarschijnlijk. Dus nou, moet ik maar gewoon even kijken wat past. We kwamen al bij het eerste dingetje, de handvaten. Handvatten is het eigenlijk. Nou, we zullen er geen Nederlandse dicté van maken. Handvatten. Die zijn een beetje stroef, dus nou ja, wat gaan we dan doen? We zorgen dat het glijdt. En dat doe je gewoon heel makkelijk met hoodie. En ik hou van multitasken. Dat kijken we. Dus we smeren gewoon het stuur in met olie en vervolgens mezelf, zodat ik gewoon lekker een beetje kan zonnen terwijl ik aan de fiets ga sleutelen. Ik vind het een goed plan. Zo guys, het is gelukt. Een handvaatje erop, handvatten zitten erop. Olijfolie is echt een goede truc. Gleed er een stuk makkelijker op. En het bandje zit erop. En de trap zit erop. Ja. Dus ja, top. We kunnen lekker samen gaan fietsen nu. En weet je wat aan die Italiaanse pasta pens blijven doen? Nou, top. Ik ga eens even de bandjes oppompen en dan ga ik hem voor de eerste keer testen. Zo, baby. Wat, baby? Ik ga werken. Ja. Ga nou eens op met elkaar likken de hele tijd. Ik mis jou nu al. Want ik mis jou zo graag. Weet je ook nog meer, mis? Nou. Mijn haar. Een volle bos haar. Mis ik. Nou, jullie hebben vandaag weer meegekeken hoe ik fiets heb opgeknapt. En ik weet niet wat René nog gaat doen vanavond, maar ik ga werken. TV kijken, denk ik. Ik heb het warm. Ik voel me niet zo goed. Voel je ineens niet zo goed? Maar gewoon warmte aanvallen. En ben je in de overgang? Last van mijn stem. Mijn keel. En jeuk op mijn hoofd. Maar daarover snel meer. Misschien niet. Denk het wel. Ik heb vandaag een mailtje gestuurd naar die kliniek. Okay. Maar ja, zoals ik al zei, daarover volgende keer meer. Oké, okay, dankjewel voor het kijken. Als je nog een fiets hebt die je moet opknappen, dan succes. like deze video. Eventjes abonneren. Op het belletje. En tot de volgende keer. Ciao. Ciao. Ciao, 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 ciao. Ciao. Zo. Wat een dag, hè, baby. Het is gewoon heel erg. Dat zijn we vandaag allemaal vergeten. Ik durf niet eens te zeggen. Nou. Honden uit te laten. Nou, dat weten we dus niet zeker. Nou, ik weet gewoon bijna zeker, want ik heb zo slecht geslapen dat ik vanochtend echt een beetje koekoek was. En dat ik gewoon dacht, jij kwam thuis 's nachts en ik dacht van, oké, oh ja, jij bent thuis, jij doet de honden. Ik kan wat langer blijven liggen. Toen ben ik uit mijn bed gestrompeld.
En volgens mij heb ik ze gewoon genegeerd en ben ik naar mijn werk gegaan. Nou, en ik dacht nog, hebben ze wel eten gehad? Zei, ik wilde je nog appen, maar toen dacht ik nee. Ja, dat doet ze wel als ik in de nachtdienst zit, jij er altijd. Ja, maar ik weet niet waarom, ik was gewoon zo... Zijn jullie braaf, hè? Nee, we hebben ze dus gewoon helemaal niet gehoord ook vandaag. Nee. We zijn super lief geweest, hartstikke rustig. Maar ja, ze zijn dus de hele dag nog niet uit geweest. En het is nu half acht. Ik schaam me kapot. Ik vind het zo zielig. Maar ze... Nou ja, het gaat wel goed met ze hoor, verder. Volgens mij komt alles goed. Maar ze renden ook helemaal niet naar het parkje van. Ik moet plassen, ik moet plassen. Hebben ze wel gewoon uitgelaten? Ik weet het niet. Nou, ik weet het niet meer. En toen bedacht ik ineens van, het is vandaag donderdag. En wat doen wij normaal gesproken op donderdag? Vlog online gooien. De tweede vlog van de week online gooien, inderdaad. Dus die gaat René vanavond even in elkaar flansen. En dan komt alles goed. We gaan nu even ijsje halen. Ga je mee? Zo, baby gaat eventjes de racefiets testen. Nee, het is een mountainbike. Ik zeg altijd een racefiets, maar dat is helemaal niet. Het zijn ook racefiets, weet mijn moeder. Oh, dat is een stuk lichter. Ja, dat weegt echt niks. Ik dacht echt, oh nee. Baby, wacht op mij. Oh. Ja joh. Nou, voor alles is het de eerste keer. Ik ben ook vloggen op de fiets. En hoe voelt je baby? Een beetje, maar minder. Minder, ja. Ja, top. Toppie. Doei. Oh my god. Wil je een schap op? Ja. Ook een beetje de put. Ja. Oké, nou ik heb dus die. En die. En die? En die? En die. Voor mij ook de cookie. Chocola. Goeie keuze. Allebei al. Voor mij afgekeken. Ja. Die ga ik van jou proeven. Caramel. Pistas. Oh nee, oh. Oh, ja. Morgen dag. Ja, dat geeft niet. Hij stond er wel aan. Ja, dat was het. Ja, we hebben er vier nu. Ja, nog een beetje. Hoe is de yoghurt? Ja, hou je van yoghurt als ontbijt of iets anders? Want daar smaakt het echt naar. Dat smaakt echt naar. Ja. Helemaal fijn, dat zit ook wel lekker. Het is een beetje citroenkwark daar. Doe die maar. Die doen. Oh, lekker. Oh, dat is zwaar. Ah, wow. Het is gewoon te zwaar voor de houders, schat. Dat doe je wel goed, hè? Dat is waar. Dat wil ik 60 kwart alsjeblieft. Ja, lekker hoor. Yes, weer bonnetje? Nee, ja, oké. Dankjewel, alsjeblieft. Eet smakelijk. Dank je. Het laatste stukje wat er binnen gaat. Oh. Oh.
vandaag ging naar Walmart rijden. Holle. Ik hoor jou naar huis, schat. Ik ken het niet. Ik moet zo meteen naar mijn werk. Oké. Let's go.